iets heel erg leuks maken. Vandaag ben ik weer even in mijn kamer, zoals jullie zien. Ja, zoals ik al zei, ik ga vandaag iets heel erg leuks maken. Het is voor op je kamer of ja, waar jij het eigenlijk wil hebben staan. Zoals ze dat noemen, een accessoire. Nou, het is, ja, het is heel erg makkelijk om te doen. Ik heb het op internet gezien. Het leek me super vet. Echt, het zag er zo cool uit. En ja, dus daarom ga ik het maken. Wat heb je ervoor nodig? Potjes. Dit is gewoon een pindakaaspot waarbij ik de deksel even zilver heb gespoten. Watjes. Het beste is van deze bolle watjes. Je kan ook van die schijfjes gebruiken. Alleen deze zijn eigenlijk het beste, want zo doen ze het ook op internet. En ik heb hier... je moet gewoon even de watjes een beetje uit elkaar trekken, zodat je een beetje wolkjes krijgt. Zo. Ja, bekertjes water. Ik kies nu voor 4. Je kan ook 3 gebruiken. Hoeveel? Ja, gewoon... Ik kies er nu voor 4. En verf. Deze doos heb ik bij de Action voor €1,90. En glitter. En van deze bekertjes. Stap 1. Wat je nu gaat doen is, ik ga nu het water kleuren. Dus ik heb satéprikker, die doop je in het verf wat jij hebt uitgekozen. Het is ook niet een enorme kleur, maar dan doe je de satéprikker weer in het water en dan ga je roeren. Oké. Nou, ik heb nog even 2 extra klontjes erbij gedaan. Het was wel, kijk, hier zie je ook nog wel een beetje dat er een beetje klontjes in zitten. Alleen, je moet gewoon net zo lang roeren tot het helemaal is opgelost. Zo ga ik dat ook doen voor de andere 3 kleuren. Hier heb ik geel gedaan, maar de geel leek zo erg op de groen. Dus ik heb even besloten om er een kleurtje oranje bij te doen, want anders was het natuurlijk niet zo leuk. Dus ja, daar heb ik er oranje van gemaakt, want anders heb je 2 groene kleuren en dat is niet zo leuk. En door met stap 2. Nu pak je de watjes. Oh, dat is wel erg overdreven. Nou, je pakt een stukje van het watje, een laag van de watjes, en doe je in het potje. Ongeveer zoiets. Ja. En dan gooi je de glitter erbij. Glitter en glimmer. En dan gooi je het water erin. Niet al te veel, want... anders gaan het watje helemaal inpakken. Zo. Nou, ik duw nu nog even het glitter een beetje naar de zijkant. En door met de tweede kleur. Nou, we pakken weer een beetje watjes. Nu doe ik wat dikkere laag watjes, want ik had daar een beetje veel water bij gedaan. Dus, en iets minder groen, iets minder water. Ik zag groen, alleen het is alsnog gewoon water. Oké, en dan doe ik weer wat glitters erbij. Nu doe ik een beetje mijn duim hier en dan doe ik hier een beetje het glitter. Zo, dan hier een beetje. Dat was wel erg veel. Nou, en dan ga ik nu even een klein beetje groen erop schenken. Zoals ik al zei, ik heb wat meer watjes gedaan en dan doe ik wat minder groen. Water, eigenlijk. Nou, we zijn lekker bezig. Nu door met de derde kleur. En nu doe ik weer gewoon precies hetzelfde.
doe nu wat blauwe glitters erbij, want dat vond ik wel mooi. Deze moet iets meer naar onder toe. Zo, dan blauwe glitter een beetje erin strooien. Zo. Als de glitter allemaal bovenop blijft liggen, dan duw je het gewoon met je prikker een beetje aan, zoals ik nu doe. Zo, dat is ook wel goed. En er weer gos bovenop. Gewoon een beetje bij de randjes. Nou, ik vind het zelf al super leuk worden. En nu maak ik het helemaal af met oranje water en roze glitter. Maar eerst natuurlijk weer de watjes erbij. Oh, nou ja. Zo. Ik denk dat dat wel vol genoeg is. En dan wat glitter erbij. Oké, ik kan echt niet schroeien. Hij zit helemaal vol en nu draai ik de deksel er weer. Oké. Oh, andere kant op. Er weer op. En ik ga nog het kleine potje maken, deze. Maar die doe ik met wat donkere kleuren. Alleen hier doe ik geen video bij. Maar ja, straks laat ik jullie wel beide resultaten zien. Resultaat geworden. Deze heb ik op video laten zien. Deze niet dus. Ik wil deze nog even laten zien. Deze vind ik echt heel erg mooi. Deze ook. Maar ik denk dat ik toch, als ik de moest kiezen welke ik het mooiste vond, toch voor deze ga. Als je deze video nou leuk vond, vergeet dan niet een duimpje omhoog te doen. En een fijn weekend allemaal. Doei!